Goeie en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Je hoort mij Frederik de Zwetser, die zijn muzikale maat mijn naam had. Het Jouter Accordeon Ensemble, mijn bijzonder verhaal. En een verhaal van TikTok Tammo.
Het bestaat al meer dan 80 jaar. Ja, dit ensemble. Wat een bijzonder verhaal wat dat oplevert in ieder geval. Want straks praten we erover. En ja, natuurlijk met de solist, Gappy Haarsma. Als daar op Google is trouwens wel heel aardig. Komst opnames uit jongetje 76 van deze fantastische muzikanten. Maar ja, het ontzettend mooi dat ze er binnen. En daarmee hebben we er ook even mee ieperen met dit Leeuwarder accordeon ensemble. En het werk van Astor Piazzolla zit er ook nog bij centraal. Maar goed, daar komen we straks nog wel even over te spreken. Eerst maar even een Freek de Zwetser. Je hebt met zijn muzikale maat, Joert Giel Platje. Had alles kijken met het Zwetsieval. Ja, hoe het zien je daar in Akerhem. Maar nou, live in Noorderwien. Boot voor mijn maat, een vrouwje en een kratje bier. Het zit kind te draait en wat zachtjes erop in hier. Varen hoe de maren van plak naar plak. Muziek voor de omroep en dan gaan we uit dus dak. Want de vraat is volle mooie simmerdijks. En we binnen mij zien alle mooi onderwijs. En doop is ik zo mooi simmerdijks. We krijgen eerst een potje bier en een stukje vlees. Stiers bij de koelbox, maar die mooie blonde hier. Ik zie eens mooi van maak van die een potje bier. De jaust me aan een flesje en de sjoest me naar de zon. De size ik vind gezellig, dus wat dan we mooi. Want de vraat is volle mooi en simmerdijks. En we binnen mij zien alle mooi onderwijs. En doop is ik zo mooi simmerdijks. Maar krijg me eerst een potje bier en een stukje vlees. Geven we mooi te varen, worst ik maar mee mooi. Want de vraat is volle mooi en simmerdijks. En we binnen mij zien al een mooi onderwijs. En doop is ik zo mooi simmerdijks. We krijgen eerst een potje bier en een stukje vlees. Je zit voor mij zien allen lekker om het vuur. Wat ben we mooi voeten en het altijd gekke kuur. Ik ga weer wat de trommel en pak zelf mijn gitaar. Ik hoop dat ik dit morgen weet dat ik hier weer mooi vaar. Want de praat is volle mooi en de simmerdijks. En we binnen mij zien alle mooi onderwijs. En doop is ik zo mooi simmerdijks. We krijgen eerst een potje bier en een stukje vlees. Frederik de Zwetser, tegen met Giel Platje. Aas is het verhaal nog van dat festival, maar die wonderlijke naam eigenlijk. Frederik de Zwetsieval. Hoe kom je erop? Nou, Frederik in ieder geval wel. Leuk dat je erbij bent trouwens. Dit is Noorderwien. Maar een bijzonder verhaal, ja. Ik denk, 12, 13, 14 in je verlien, kwamen er 2 jongens bij mij oer de vlier hier in de studio. Dat waren Johannes Peetsma en Marius van der Leij. En die eerste, die kwam, denk ik wel. TikTok Tammo, ja, een echte Grazer, maar hij had een protter linker met Friesland, ja. En als echte Grazer, ja, mij die graag de Friesen wordt plegen. Hij komt naar Friesland toe, voor 12 optredens, mij zijn band. Dat is echt de pure volkmuziek. Haas en Drachten. Ik ken die horen hier, want hij is een te gekke Janne. Maar ik ga hem getroffen op de grens van Friesland en Grens in Visvliet. Het verhaal van TikTok Tammo, een playboy en volkmuziek. Alright. We hebben het er net even met Willem over gehad. We zijn bezig reizen door Amerika.
En als je zo lang reist met z'n tweeën, dan kom je niet alleen jezelf tegen, maar ook elkaar. En ik kwam Marius goed tegen in Memphis. Memphis, dat verwacht je van een hele mooie stad. En uiteindelijk viel dat vies tegen. Het was echt kil, het was echt koud. En Marius werd er nog chagrijnig van. Marius, hoe chagrijnig was jij op dat moment? Zuur. Bitter zuur. Het was niet fijn om met die gast op straat te spelen. En soms haalde hij een bloed onder mijn nagels vandaan. En daar gaat het volgende liedje over. Ja, ik ben hier in de Visvliet. Het waait hier nogal, maar ja, dat komt door die grenzen natuurlijk. Je let het altijd waaien. Dus ja, hier in Vlien, Tolwe, 3e, 4e in Vlien, kreeg ik 2 jongens op visite bij Noorderwien in de studio. Dat weer Johannes en Marius, ze zien op de popacademie. En zij moesten van studiepunten een aantal minuten op de radio zien te regelen. Dat koer wel in Noorderwien, maar ze hebben me wel omgekocht. Mij een Playboy. Goed hè? Nou ga ik een afspraak met een van die beide jongens, want ja, die is uitgegroeid aan een bekende Nederlander. TikTok Tammo, oftewel Johannes Peetsma. En die komt naar Friesland aan, voor meerdere optredens. Onder andere in Drachten en in Haas. En ik tref hem hier op de grens van Friesland en Greensland. Wij willen hier net in Friesland te betiet hebben, dat doet hij maar met het concert. Dus ik ga even naar beneden. Ik zal even zien dat hij er is. I wanna live, I wanna go. This ain't the Mississippi River that I know. I see some buskers that are amplified with a bourbon and they only play the blues. The streets are gray, it's cold. This ain't the city of the stories being told. There ain't no boardwalk on the riverside, and the mirror man is playing out of tune. Zie, dat is hij al. Horace! Ja, mooi. Boekenmondje! Wat? Boekenmondje! Ja, mooi. Ja. Ik versta er niks van, joh. Hoe is het? Ja, help me, joh, met z'n. Du komt naar Friesland dan, hè? Nee, jij wil met mij even wat bespreken, denk ik. Ja, maar ik wil liever niet dat jij naar Friesland komt. Nee, jij wil dat ik niet naar Friesland kom. Ik wil zelf gewoon niet naar Friesland. Maar we moeten wel even praten. Ja, hoe gaan we dat doen dan? Hier in het water? Op de brug. De wolken hangen leeg, ze kroepen door de lucht. Wind waait over velden en gaat weer aan zijn zucht. Ik loop langs de sloten, waar stilte met mij brood. De grond buiten reden, het land dat naait. Er liggen 2 stoelen op de weg. Dag Johannes. Ja, mooi. Welkom jongen. Ja, ja, welkom in het, dit noemen ze niemandsland. Ik zou zeggen, dit is Friesland. En dit is Groningen. We horen een beetje afstand. Het zit gelukkig wel een beetje aan de Groningse kant, dat is mooi. Nou, ga zitten. Boeren rijden boer, de roggenkram van tient. De leegte tussen de blijven zonder speed. Zoals de stilte op de zondag is de stilte alledaags en de drukte van het Johannes! Ja, ik hou mijn pen hem vast, hoor, want het is hier onstuimig op de grens. Dat zeggen we dan over Friesland en Groningen, of niet? Ik denk dat dit de enige plek is waar het op dit moment zo hard waait, omdat hier die grenzen bij elkaar komen. Er zit toch wat frictie. Hoe is het? Ja, goud, met z'n. Ja, best jongen. Oh, mooi. Hey, even het verliezen. Ik ken die als muzikant. Er kwam mij Marius, die maat, hier in de Vlien bij de Noorderwien studio binnen. Wist nog uw eerste kennismaking? Nou, dit is wel echt al lang geleden, hè? Was het 2011 of zo? Ja, zoiets. Dus, ja, ik was het gewoon in de radiostudio, toch? Ja, dat weet ik nog wel, ja. Maar niet alles meer. Mijn geheugen is niet 100%. Dus hier is op de academie, hè? Ja, dat klopt. In Leeuwarden. Ja. Ja. Maar welk idee wist toen naar die academie gaan? Maar ik woonde wel in Groningen. Let Oké, op. ja. maar wel, Ja, met welk idee ik... ja, maar welke intentie? Ja, ja, ik wilde muziek maken. Ik wilde iets met muziek doen. En daar wilde ik van leven samen met Marius. Dat was het doel. Leven van de muziek. Nou, gaat aardig goed. Ja, het gaat aardig goed, hoor. Maar wist u ook nog wat er de eerste keer gebeurde? Nee, misschien, ik weet niet waar je dat bedoelt. Wist u nog de eerste aanleiding, dus die in buurt weer? Ja, gingen we naar Amerika?
Nee, dat weer daarvoor nog. Disney oké? Nee. Je moest een studiepunten halen Ja. en dan moest je hem de media halen. Oh ja. Paris Hilton project. We moesten zoveel mogelijk media-aandacht krijgen. En je hebt me omgekocht, wist je dat nog? Nee, dat weet ik niet zo goed meer. Het was maar een Playboy jong toen. Die heb je hier nu. En Die krijg ik nu terug. die krijgt hij weer om. Hoe probeer je me nu? En wat krijg je ervoor terug dan? Ja, centijd. Ja, precies. En je had toen studiepunten gekregen toen. Ja, maar wat wil je nu? Nu geef je hem terug. En wat Ja. wil jij van mij nu dan? Een leuk interview. Oké, ja, een deal. Kijk, Ja, ik hier, hou- hier is je Playboy terug. Super. Ik hou hem stevig vast. Ja. Alles waait niet weg, heel gek. Super. Maar ja, nu ben ik helemaal afgeleid natuurlijk. Ja, Nu moet je me geen vragen gaan stellen. er staan hele goede interviews in. Ja, dat is. Ik heb zelf ook ingestaan met een interview. Ja, Ja. aangekleed? Het zijn ook vaak geen interviews met de vrouw, hè? Nee. Het zijn interviews met andere mensen eromheen. Nou Ja, ja, dat doe is maar. het. Ja, Ik hoef maar- jou niet uit te leggen hoe de Playboy in elkaar zit, geloof ik. Je hebt hem terug. Veel plezier ermee. Dankjewel. Ja. Super. Die ga ik, ja, ik leg hem even, ik zet mijn voet er helemaal op zo. Dan waait hij niet weg. God, alles. Mijn oren kleppen helemaal van die wind, joh. Het is windkracht 18 hier zo. De wind komt uit Grijns, hè? Noorderwind. Oh, Noorderwind. Of heet je programma niet meer zo? Ja. Oké. Ik dacht eerst Oostergrond. Nee, hoor. Ja. Hey, er komt van Friesland aan bij die muziekshow. Laten we het even door de muziek gaan. Ja. Want ik ken die van de band Disney Oké, dat weer in covers. Ja. Toen had je hem The Given Horse in. Ja. Wat is het nou, Sieburg? Wat het nou is? Ja, omschreeuw het eens. Ja, Tammo en band. Dus het is eigenlijk vanuit de basis Tammo, eigenlijk vanuit de filmpjes zo gegroeid. Wij hadden natuurlijk die muzikale achtergrond, maar dat weet jij natuurlijk. En dat wist niet iedereen, dat wij muzikant waren. Of dat ik muzikant was en Marius natuurlijk achter de schermen ook. En nu is het een folkband met viool, accordeon, banjo, pedalsteel en country folk ook. Met Groningse teksten. Ja. Is die folk automatisch kwam? Of werd het wij kwam? Nou, ik heb zelf wel een grote voorliefde voor Ierse volk en Ierland, het land. En ja, ik vond de stap van, we hebben eerst Ede Staal liedjes gezongen. Of Tammo dan, en Marius speelde het ook in de kleinere formatie ook al mee. En ik vond die stap, we hadden ook een accordeonist, en die stap naar Ierse volk vond ik eigenlijk best wel makkelijk gemaakt. En het past heel goed bij dat, ja, bij dat toch ook wel bij Groningen, bij de Groningse taal. Als je de Groningse tekst overheen legt, ik vind het heel erg passen. Ja, nou een van die meest recente singles get ik echt hoe dat gevoel, hè? Het platteland, de ommelanden, Ja. het Grijzer gevoel, zeg maar. Ja, grunnige lucht. Grunnige lucht, ja. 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 Ja, nee, dat klopt. Dat is dan weer iets minder een Ierse vibe. Ja, toch ook wel wat Beetje die Keltisch. folky weer, hè? Folky, Keltisch, viool er ook wel bij. Dus het heeft wel al die invloeden daarvan. En ja, dat ja, klopt. Want best kijk ik naar Yellow West, hè? Ja, ik ben 2 weken geleden was ik er nog. Ja. Ja. Ter inspiratie? Nou, ik was er 2 keer al met Marius geweest. 1 keer met The Given Horse toen. En toen daarna voor de voorstelling Tammo Zingt Volk. Allemaal al videobeelden te schieten die we laten zien tijdens de voorstelling. En nu een keer met mijn vrouw. Die was er nog nooit geweest. En ik was al elke keer met Marius geweest. Daar zijn we ook al een keer heen. En ik wou ook een keer heen met haar. Een keer zonder dat we aan het werk zijn. Dus dat is ook wel een keer... Het mag ik eens gewoon normaal, hè? ja, nee, dat was heel gaaf. Dank u wel, jongen. Ja, bedankt. Ja, mooi! Slayer! Slayer! Du zit mijn geloof. You put your clothes on in the morning, not even thinking about what you're doing. Then in my head I see a reefer striptease of a perfect beauty. Every hand movement is like a poem, every bow is like a rose in bloom. Oh love of mine, oh heavenly angel, your shadow is even shining.
So please don't leave. Stay with me tonight. No matter where you go, I will always love you. As long as I will have you close to me, I will have the perfect love by my side. Drink from the purest water well and sleep on a pillow of luck. You are the brightest sunlight. There's not a brighter star in the sky. So beautiful that the light of it sometimes almost blinds me. So please don't leave. Stay with me tonight. No matter where you go, I will always love you. Even your name is cute, prettier than that of anyone with the same first name. Even your name is cute, prettier than that of anyone with the same first name. So please don't leave. Stay with me tonight. No matter where you go, I will always love you. Ja, de wieden we even. Wiel werd dit verliezen trouwens. Freek de Zwetser in de house. Ik praat met mij, maar die had zijn maat mee, Giel. Maar hij is net samen hier. Er is een aanleiding. Ik pak even de poster. Ik zal even zien. Hoe bedenk je het? Het Freek de Zwetstival. Hij staat lang al uit, toch toen er? Nou, dat weer erop dat het festival bestond. Ja, hè? Die namen er al. Ja. Hoe is het, jongen? Ja, best. Ja? Ja, lekker. Ja. Ja. Ja, we moeten even reclame maken voor het feestje. Dat is hoe het 10 dagen trouwens. Hoe lang spelen je hem al met je beiden? Maar doe best Giel Platje, hè? Jazeker, aangenaam. Ja, mooi. Ja, aangenaam, jongen. Leuk dat je er een bij bent. Giel en ik ben nou oorlierd in Kapaat. En ja, dat bevalt heel best. We ben te jaar, dat houdt even wat meer body, wist je wel. Hij doet bassdrumkes, stemke. Ja. Hij is eigenlijk qua musicaliteit kan er wat rijker om je heen. Dat is misschien, maar ja, dat vult het wel lekker aan, zeg maar. Dat prikkelt hij wel, hoor, net. Ja, dat is leuk. Want normaal dan, als het bijvoorbeeld Johnny B. Good speelt, is dat hij dan echt die solo begint in plaats van dat zelf. En zo ziet het maar de mullen te doen. Dan is dat wel heel leuk, ja. Giel, we hebben gewoon bij mij. Jong, speel je gitaar of een blokfluit? Nou, in eerste instantie alleen met de drum. En toen ik een jaar... Oh, je was drummer? Ik was drummer. Toen ik 7 was, toen was ik 14, kreeg ik gitaarles. En zo weer een bandje begonnen en later zingen erbij. Dus het is niet van nature dat zingen, maar het gitaarspelen en de muziek zit er wel in. En nog bij Frederik een paar. Ook nog, ja, ik heb de eer. Dat ligt mijn belevenis op zich. Want hij had wel een vast publiek, hij komt overal. Hij komt overal, het is overal waar hij komt, vinden ze het allemaal leuk. En ze zingen eigenlijk al zijn eigen nummers wel mee. Dus ik vind het wel een bijzondere ervaring elke keer. Ja, te gek, man. Ja, lachen. Ja. Wat talks, maar even een feestje komen? Ja, nou ja, ik was vregen. Ik ging er al wel langer, maar ik dacht te spelen. Om de namen. Gewoon Frederik de Zwetstival. Vond ik wel grappig. Maar ja, ik ben net zo iemand die... Ik ben wel iemand die het organiseren wil, maar ik ga net zo van regeltjes en dingen en zo. Dus ik denk... Och, heden. Ik denk dat ik een vergunning overvraagd had, maar dat komt net goed. Ja. Maar toen kwamen ze van de sporthal van Akrum kwamen ze bij mij van... we hebben laatst een feestje die interessant smaakt het naar meer. Ja. Ze stonden net wat dwaan willen. Wanneer is die Akrum... Nou, hij is het goede kunde door een aantal bands. Ze stonden wat met dwaan willen. Nou, ik zei, tuurlijk. En toen hebben we zo van, gaan we aan de slag. Dus zie hier, Frederik de Zwetstival. Ja. Nou, meidje, even schaamteloos reclame. Wie komen er allemaal, meneer? Nou, we hebben Jitteaser hebben, we hebben de Hoenekop en dan hebben we nog Vluchtheuvel. Dat is een beginnende band uit de buurt. Die zangeres had normaal die on The Voice of Holland. Ik zeg op die social media een shout-out naar haar. Ja, nou ja, de jury had net draait. Dat is aan de ene kant jammer, aan de andere kant niet. Wij hadden het boeken kennen. Dus
wat dat ding gerne wel mooi. Het publiek wie er trouwens net mee eens dat de jury net draaide. Want het is gewoon echt een hele goede band en een goede zangeres. Ja. Dus ik zou zeggen, 28 maart komen we alle keer. Frederik Zwetsfestival in de sporthal in Akkerum. Mooi nog, goed. En je meisje bij? Ja, wij zijn, ja, tuurlijk, wij te gerne nog even. Ja. En dan is het inpluggen en rammen? Ja, we gaan even we hebben wat naaie dingen bedacht. Ik heb laatst ik wat naaie nummers uitgebracht. Onder andere wakkelcontact, maar dan in het Fries. Dat is oude lullenmuziek. Ja, ik ga net altijd een lege hamer bij me om op te slaan. En ik kan net ondertussen gitaar spelen. Dus we gaan ik wat dingen met band doen. Dus dat we gewoon de achtergrondmuziek erbij hebben. Naaie nummer Dronken Lul erbij. Dat is mooi banjootjes, drummetjes en weet ik het wat. En dan had het even wat meer bodywear. Dus dat gaan we nog even er extra bij doen. Het wordt een hele naaie show eigenlijk. Ja. Schreeuwt toen nog mij hem de nummers, zeg? Of doet hij dat zelf nog steeds? Ja, hij schrijft vaak dezelfde nummers. Ja. Of zelf schrijft hij de nummers. Ik produceer het met hem mee. Maar de basis legt Frederik elke keer weer zelf. En dan komt hij met ideeën aan en dan denk ik elke keer weer, hoe komt hij hier weer? Ja, geniaal, hè? Ja, dat wel. Ja, mooi man. Ja, vooral die laatste single voor jou. Ja. Hoe kom je erop? Ja, nou, dat is al heel lang geleden. Dat toen vaar ik nog en toen weer een skipper van mij. En dat is een nummer van Flogging Molly, Dronk the Lullabies. En die zong toen had hij maar die dronk een lul erbij. Nou, toen gingen we het daar zo. En toen ben we eigenlijk Giel en ik die te garen skreun. Toen ben we de garen voor zitten gaan en toen hebben we daar een tekst op maken. En nou ja, zie hier, dronk een lul erbij. Voor mij is het er nog steeds lol in, hè? Ja, het is leuk. Ja, zeker. Best intussen een aardige al een tijdje douane, vriend. Ik zeg toevallig een klein het filmpje. De tolen violin schreeuw ik mijn eerste nummer weekje bij Noorderwien. Ja. Voorprogramma Stravelte. Dus Ja, kwam Klaas Landman in, jongen. Was die freak even haaien. Ja, nee, dat is weer leuk. Ja, Dat is de tijd vlug, man. ja, zeker. Vind je het nog steeds leuk? Ja, ik heb er nog steeds kick in. Vooral met dit soort leuke naaie dingen, dat is leuk. En ik tegen Michiel, dat jouw gewoon... dat heeft wel echt zin om voor te gaan en zo. Dan heeft het een leuke optredens. Ja. Komt er nog nieuwe singles uit de komende tijd? Ja, we zijn nog maar van alles bezig. We hebben al weer ideeën. Alleen Giel had nooit tijd om op te nemen. Nee, nee, maar we zijn gewoon echt... nee. Tijdmaatje, jongen. Ja, blijkbaar. Ja. Nee, volle bak aan het schreeuwen. Het is gewoon... En ik heel soort wissel in de dingen. Ik ben nou op mijn idee bezig om een piratenplaat te schreeuwen in het Nederlands. Mooi, man. Ja, gewoon de orendingen en zo vind ik leuk. En ik denk dat ik wel wat leuks wordt. En dan was het maar net, dan bloemen we terug schreeuwen. En dan komt ze helemaal weg. Best altijd welkom, jongen. Frederik de Zwetsfestival. Ja, is prachtig. Ja, heel mooi. 28 maart. Oerendijers zien je dus. Binnen wat kaartjes voor. Net stinnen, maar erheen. En ter inspiratie spelen ze hier ook nog even een nummer. Live in Noorderwien. Pieter Wilkes is een topper, had nog heel geen gebrek. Jack Bottleneck drinkt champagne, riet in een dikke Cadillac. De hoenekap is op in, maar ik speel je voor de kick. Komt-ie, iedereen wordt bekend, behalve ik. Yeah, iedereen wordt bekend, behalve ik. Iedereen die mag het doen. Iedereen wordt bekend, behalve ik. Iedereen die mag het doen. Johannes riep maar krijt een fraalje, in elk bar wat hij een shit. Komt-ie, iedereen wordt bekend, behalve ik. Jelle B die spelen toeral, vanaf van krijt hij een tuut. En ik wat vertel je, op een wijze achter de druut. Reinoud jongt in vangrail, hij had de Heer God. Maar beter van bekend hij, dat vind ik wel wat. Iedereen wordt bekend, behalve ik. Iedereen die mag het doen. Iedereen wordt bekend, behalve ik. Iedereen die mag het doen. Enger bedraait zijn eigen platen, hij had altijd gekik. Komt-ie! Iedereen wordt bekend, behalve ik. Sipke, meisje, zuske, zetten alles op elkaar. Als ik een vestje jong, is het vaak zijn grudde flop. Stravelte uit te wachten, hier maar dat met een grudde hit. Oh, iedereen wordt bekend, behalve ik. Yeah, iedereen wordt bekend, behalve ik. Iedereen die mag het doen. Iedereen wordt bekend, behalve ik. Iedereen die mag het doen. De dikke lul bent jong te veske, dat niet als ik die pieplik. Iedereen wordt bekend, behalve ik. Solo! En ik zoek naar de voice, daar krijg ik als hier een scrooge. Ik kreeg ook al bericht, zo'n doma.
broek en mascara. Twa hele lange nek. Oh, iedereen wordt bekend, behalve ik. Yeah, iedereen wordt bekend, behalve ik. Iedereen die maakt het doen. Iedereen wordt bekend, behalve ik. Iedereen die maakt het doen. Overal hazen groepies, door het hele land. Maar het enige wat ik ha, dat is meer je achterhand. Oh, iedereen die maakt het, iedereen die maakt het, iedereen behalve ik. Oh, iedereen die maakt het, iedereen die maakt het, iedereen behalve ik. Yeah, iedereen die maakt het, iedereen die maakt het, iedereen behalve ik. Oh, iedereen die maakt het, behalve ik. Alsjeblieft. Frederik de Zwetser, mooi om maar even te treffen in deze aflevering van Noordwien. En ja, dat festival komt terecht hoor. En ik kan inderdaad wel even bevestigen, dat wordt dik feest. Dat weet ik nou al. Goed, dik feest is het al heel lang bij het ensemble dat we hier te gast houden. Aan het begin van de uitzending zei je al even een stuk van hem. Ze doen gaan nog een noemerstuk. Ik zit aan even vrede hoe je dat uitlezen moet. Het Louter Accordeon Ensemble. Ja, fantastische muziek, moet ik zeggen. En hele specialistische muziek, want het is pittig ja, om dat instrument te bespelen. Ik ben heel blij dat ze er binnen. Ik ren even achter, want ik ben even naar de vastzitter, Anneke. Anneke, hoi. Hoi, hallo. We vregen bands altijd om iedereen voor te stellen, maar deze groep is krijg wat te grut, denk ik. Ja, lid maar. Ja. Hallo valt er kinderen wel een keer bij, zo net, maar nee, dit is wel een heel leuk ploegje. Ja, want is het een verste groep die hem houdt? Of hij nog wel eens dat de groep wat grutter is of zo wat heen? Nou, nee, dit is het A-orkest. Ja. Dan ga ik dan een B-orkest. Maar dit is wel de verste ploeg van het A. Ja. Het bestaat al heel lang, hè? Ja, al 83 jaar, toch? 83 jaar. Ja, zo lang al. Maar hoe is het begonnen? Nou, in 43, daar wie ik dus net bij. Midden in de oorlog. Pieter Vries, die hier vooral het beeld in. En die hier daar al die leerlingen. En dat is uiteindelijk een orkest worden. Dat waren wel 4 orkesten in het begin. Maar er zijn nog 2 oren. Dus we gaan voorlopig nog even terug, hopen we. Mijn brood enthousiasme, toch gewoon? Ja, zeker weten, ja. En nou, vooral met deze concerten van Piazzolla. Ja, daar hebben we heel veel nog doen. Ja, want dat is een beetje de oorleding. Vertel hem, waarom hij hem voor hem kozen? Nou, dat kraam heeft toch een solist, hè? En ik lees... Gappy, ja. Ik lees in de kranten dit december dat zij daar nogal een fan van is. En toen dacht ik, wat zou dat nou net leuk wezen? Want Gappy is een oud LA'er. Als een antière verdienen. En Gappy zei van, dat vind ik leuk. Dat wil ik wel doen. En ze ben weer mee aan de gang. Ja. Nou is die Astor Piazzolla een bandionspeler. Wat is het verschil tussen een accordeon en dat instrument? Die vraag jou terug. Mooi. Kom ik zo weer om. Hoi, ik ben even Nel, want ik ga even naar de dirigent. Gertie Brens, mooiste best, welkom. Dank u wel. Speel je zelf ook? Ja, zeker. Ik ben ook professioneel accordeonist. Hoe ingewikkeld is het dan om te dirigeren? Want ik kan me voorstellen dat je zelf ook heel graag wil spelen. Hè? Ja, spelen en lesgeven en dan op den duur ga je dirigeren. Eigenlijk mezelf wat aangeleerd en op een gegeven moment wat cursus gevolgd. En dat wordt steeds leuker eigenlijk. Ja. Hoe werkt het bij dirigenten? Ik bedoel, voor een koor weet ik er iets van, een symfonieorkest. Is zo'n ensemble toch weer anders dirigeren? In principe niet. Het is gewoon 1, 2, 3, 4 of 1, 2, 3. Dat blijft gewoon. Alleen ze zitten natuurlijk allemaal goed in de bladmuziek te kijken. Kijk, bij een koor kan je nog zeggen van... jongens, even over de muziek. Maar zij zitten allemaal ietsjes meer zo. Maar dat lukt al. Dat zijn ze gewend. Dus en ze luisteren nog aardig naar mij. Dus ja. Houden zo. Goed zo, goed zo. Astor Piazzolla, moet je als dirigent daar... je inlezen, dingen beluisteren. Met andere woorden, moet je ermee aan de slag als zo'n componist ineens voorbij komt? Nou, voor mij niet, want ik heb het zelf ook gespeeld en ben er eigenlijk al mee opgegroeid. Dus Maar moet je het nog heel erg vertalen naar dit ensemble? Of valt dat mee? Nou, dat valt mee. We hadden de arrangementen via gekregen, dus dat staat allemaal goed op papier. Dus Ja. En ze moeten wel huiswerk doen, of niet? ja, absoluut. Ja. Studeren thuis. Ben je streng? Ja. Houden zo. Ja. Goed, ja, de soliste, de naam valt al even. Is wel aardig trouwens. Dit is Gappy. Gappy, haast mijn mooiste best. Welkom. Dank u wel.
Ik ben wat aan het googlen en YouTube. Ik kom nog opnames van die Tjinnetje 76. Wanneer bist u begonnen eigenlijk? Toen ben ik al aan de gang. Ja, toen was het al een redelijk ervaren speelster. Ja, ik ben op mijn 8e jaar begonnen. Zo. En op mijn 9e jaar kwam ik in het jeugdorkest van het Louter Accordeon Ensemble. Zo is het begonnen. Dus zo lang ben ik al aan de gang. Kon je er zo bij komen of moest je voorspelen? Hoe werkte dat? Nee, want ik hier les bij Pieter Vries. En Pieter Vries was de dirigent van al die orkesten. En die zei, nou, jij kunt straks wel in het jeugdorkest, vierde partij. Je bent goed genoeg. Ja, je bent goed genoeg. Je groeit er wel in, wist wel zo. En nou ja, ik kwam op een gegeven moment op een ULO. En toen moest ik op een fiets naar Squallen, naar Ljouwert, van Jellema, want daar ben ik. En dan moest de accordeon achter op een fiets. En dan ging de squallen om 4 uur uit op man, die weet ik nog wel. En dan moest ik tot kwartier voor 6 wachten. Want dan hik ik pas orkest. Want ik zit inmiddels net meer in het jeugdorkest. Maar ik zit in het C-orkest. Zei Pieter Vries, ik heb wel een oplossing. Dan kun je wel even een bas spelen in het jeugdorkest. Nou, zo. Dus dan zit ik in 2 orkesten en dan weer dat probleem van het lange wachten natuurlijk weer oplost. Ja. Nou, intussen een aardige carrière opgebouwd. Hier rond hij nog zitten. Je speelt nog altijd. Ongelooflijk. Ben je nooit sad west met dit ding? Dat je zegt, ik wil wel eens wat te oors? Ik ben het haast elke dag sad. Maar ik begin altijd weer. Ja, hè? Ja, ik ken er net op. Dat neem je verslaving. Ja, dat is een verslaving. Maar ik vind het is een zo'n verslaving. Het is een hele goede verslaving. Je hebt dan zulke mensen maar in het land die het verslaafd vinden aan muziek. Ja. Ja, ik vind het een prettige verslaving. Astor Piazzolla, waarom? Nou, dat zal ik je vertellen. Ik hier in 1978 weer ik bij V&D. En daar zie je een bak bij al je LP's. En ik zit er wat in om te, nou ja, te neuzen. En man, mijn bandoneon op die voorkant. Ik denk, nou, die plaat elkaar. In de uitverkoop, 12,95. Ik ben naar huis gegaan, ik had draait en ik stier als een grondnagelen. Zo fantastisch vond ik het. En toen dacht ik al, je ging letten naar wat mooi dwan. Die Adios Nonino, dat is op het houdelijk spelen van Alexander en Maxima. En toen is Piazzolla eigenlijk heel erg beroemd geworden in Nederland. Hij weet al wereldgaande. Maar en toen had het nog volle meer voor het in te krijgen. En nou ja, nog een volle groter bereik bij de mensen. En vandaar Piazzolla. Ik vind het fantastische muziek. Er zit zoveel in, zoveel emotie. En dat kist ik uit die accordeon of bandoneon. Hij speelde zelf bandoneon. Wat is het verschil met een accordeon eigenlijk? Nou, de bandoneon die is fjouwerkant. Ja? En een accordeon shot er uit. Nou, dat kan je wel even snel letten. Hij is wat lichter, maar hij heeft verder hetzelfde. Hij had knappen, hij had een balg. En de toonbron, die zit je van binnenin. Dat is een trosslaande tong. Die zit dus in een accordeon, in een bandoneon. Die zit in een mondharmonica, die zit in een trekharmonica. En dat is de ooreenkomst eigenlijk. Dus het is alleer diezelfde doorslaande tong of trosslaande tong. Mooie muziek maken, prachtig ensemble. Jo, binnen wij wat waarom het orde nest dus. Ik ben op de harde steen. Ja, dat is zo leuk, joh. Ik me voorstellen. Ja, het is. Ik kom er al je mensen zien. Dit nog, nou, zoals Anneke, die zit vroeger bij mij in het jeugdorkest. Ja. Vierde partij, zit mijn huiselkoor. Het cirkeltje is erom. Geweldig, hè? Ja. Ik vind het prachtig dat we er binnen. Waar je nog een heel mooi stuk. Mag stukjes of een noemer? Hoe neem je dat eigenlijk? Neem maar stuk. Ja, weer nog een prachtig stukje van het Louter Accordeon Ensemble. En ik neem ik al vast Oskier voor jou. Bedankt voor het zien. Dit weer Noorderwien. Na week ben we er natuurlijk weer. Maar dit is live in Noorderwien.